Welkom bij deze les van Photoshop. We gaan in deze les twee beelden met elkaar combineren. Ga naar File en open het eerste bestand. We gaan de wereldbol openen. En in dit bestand gaan we een hand openen. Dan ga je ook naar File, zeg je Place Embedded. En dan kies je voor een hand. Op deze manier staan allebei de documenten gelijk in één, of allebei de plaatjes in één document. Dat kun je ook hier zien bij de lagen. Dus het wordt wel in twee verschillende lagen neergezet. Je moet altijd eventjes zorgen dat de afbeelding ook geplaatst wordt. En dat doe je door op het pijltje te klikken en dan zeggen Place. Nou, dan staan ze er allebei in. Als je het oog hier uitzet, dan zal je zien dat een van de twee verdwijnt. Dat is handig om ordelijk te kunnen werken, want anders staat alles door elkaar heen. We beginnen met de background, maar je kunt zien bij de background staat een slotje. Dat slotje kun je weggooien. Je kunt ook, dat doe je door middel naar beneden te slepen naar de prullenbak. Je kunt hem ook dupliceren. Dat is een rechtermuisknop en dan zeg je duplicate layer. En dan zeg je oké. Daardoor heb je altijd je originele bestand nog staan en dan kun je in het nieuwe gekopieerde bestand kan je aanprutsen zonder dat je echte beschadigingen aanbrengt aan het plaatje. Wat we eerst gaan doen is deze wereldbol vrijmaken van een achtergrond. Je ziet dat die op een witte achtergrond staat. Nou, dat is eigenlijk ook best wel makkelijk. Het kan ook op een gekleurde achtergrond staan en dan is het iets lastiger. In dit geval doen we dat door middel van de toverstaf. Misschien staat de Quick Selections Tool bij jullie voor. Maar dan moet je even daarop blijven drukken op dat knopje. En dan komt de Magic Wand Tool voorbij. Oftewel de toverstaf. Dan klikken we op het wit. En dan zie je eigenlijk gelijk dat die hele wereld geselecteerd wordt. Je ziet alleen hier dat de Noordpool niet helemaal meegaat. Dit kunnen we nog met de hand ook selecteren. Dat doe je door middel van de Quick Selection Tool erbij te pakken. Nou, de selectie kan groter en kleiner worden. Je ziet als ik gewoon op een plusje in het cirkeltje laat staan, dan wordt die groter. Als ik Alt ingedrukt houd, dan wordt die kleiner. En dan is de kunst om hem eventjes helemaal glad langs de rand te laten lopen. Nou, zorgen dat die overal netjes geselecteerd is. En dan kunnen we op deze manier de achtergrond weghalen. Dat kun je door middel van backspace doen. Nou, dan zie je niet gelijk wat er gebeurt. Maar dan moet je even de achtergrondlaag uitzetten van hetzelfde plaatje. En dan zie je dat die helemaal verdwijnt. Je kunt dit ook met de gum doen. De gum staat hier. We houden het even zo. Nou, dan is deze eigenlijk voor nu is hij zo goed als klaar. Dan gaan we even naar deze hand. Die zetten we weer aan. Nu wat ik nu wil doen is de wereldbol tussen de vingers zien te krijgen. Je ziet dat de vingers moeten om de bol aan de bovenkant en de onderkant heen. Maar er zit ook nog andere vingers achter bij de hand. En die wil je natuurlijk niet voor de wereldbol laten vallen, die moeten achter de wereldbol vallen. Nou, wat je daarvoor nodig hebt, is dat we de voorkant van de hand en deze overige vingers van elkaar willen scheiden. Dan zetten we weer eventjes de laag van de wereldbollen uit, zodat we hier goed bij kunnen. Je kunt even inzoomen, doe je met het loopje. Dat werkt eigenlijk precies hetzelfde als met Illustrator. Ook weer met Alt om uit te zoomen. Ik zoom wel eventjes iets uit. Dan gaan we hem losmaken. Nou, dat kun je doen door middel van de lasso tools. Je kunt een magnetisch lasso gebruiken. Dan gaat het eigenlijk heel vlot. Maar we gaan het nu even met de hand doen. Dus dan gebruiken we de middelste, de polygonal lasso tool. Daar moet je eigenlijk wel wat voor inzoomen, want anders kun je er niet goed bij. En dan pak je weer het toeltje. Dan kun je zo helemaal netjes
de vinger selecteren. Dit kan sneller door de magnetische lasso te gebruiken. Maar dit is iets preciezer. Nou, moet je even goed kijken hoe hier die vinger loopt. En je wilt dit wil je eigenlijk wel laten zien aan de voorkant. En de vingers niet. Dus we gaan hier gaan hem zo helemaal netjes selecteren. Als je nou fout gaat, zoals je hier ziet, ik pak een stukje niet, doe je even backspace en dan kom je weer terug bij waar je moet zijn. Helemaal zo om de vinger heen. Ook weer even met het handje. Als je de spatie ingedrukt houdt, dan komt het handje tevoorschijn en dan kun je ook het plaatje verschuiven. Nou, hoe kleinere stapjes, hoe preciezer, hè? Want het zijn eigenlijk rechte lijntjes. Maar dat zul je niet zo heel snel meer zien. Nou, hier gaat de arm wat wijder. En dan gaan we hier naar boven. Hier met de spatie en het handje je vel eigenlijk verplaatsen. En dan, dit gaat altijd snel. Ronde stukjes even met kleine stapjes tegelijk doen, dan wordt hij mooier. En dan zal je ook zien, als je het andere uiteinde tegenkomt, dan komt er ook een klein rondje te staan bij je cursor. En dat betekent dat je de vorm sluit. Als je dan uitzoomt, zie je dat er eigenlijk een stippellijntje tevoorschijn komt om deze hand. Die blijft staan. En deze willen we even loskopiëren in een andere laag. Nou, kopiëren kun je doen door Ctrl-C. Dan zeggen we hier in het lage diagrammetje kun je hier een nieuwe laag aanmaken. Zorg dat je in een nieuwe laag gaat staan en dan zegt Ctrl-V. Dan zal die hand, ik zal hem even scheiden, op deze manier daarin komen te staan. Dan zie je dus al dat die vingers, de duim en de wijsvinger van de achterste vingers gescheiden zijn. Dat was wat we nodig hadden. Dan gaan we naar de volgende stap. Dan zetten we, kunnen deze twee handen gewoon aan laten staan. Maar we hebben ook weer de wereldbol nodig. Nou, je ziet wel dat de wereldbol nu achter de hand komt te staan. We kunnen deze door middel van slepen, naar boven slepen, een laag naar boven. En dan komt die daarvoor te staan. Nou, de wereldbol is natuurlijk veel te groot, dus die moeten we kleiner maken. Dan gaan we naar Edit. En dan kan je zeggen transform. En dan kan je van alles aangeven. Hè. Wil je het draaien, wil je het schalen, dat soort dingen. Free transform vind ik ook altijd wel handig. Nou, daar kun je ook door middel van een snel toets komen. Dat is Ctrl-T. Dus onthoud dat goed, dat is wel een hele makkelijke. Maar je vindt hem dus onder edit. Nou, ga je hier in de hoek staan. En dan hou je weer shift ingedrukt, zodat hij in proportie verkleint. En dan kun je de wereldbol kleiner maken. Als je hem wil plaatsen, dan moet je altijd weer even op het pijltje drukken, of op de selectietool, en dan naast je vel klikken en dan zal je hem daarna kunnen verplaatsen. Nou, je ziet, hij past niet helemaal, dus we zullen het een en ander wat moeten schuiven. Nou kan ik in deze laag deze handen niet verschuiven. Daarvoor heb ik de andere lagen nodig. Ga ik naar de laag met de wijsvinger en de duim. En die kan ik dan zo verschuiven. Maar die andere hand moet er natuurlijk wel achter zitten, want anders dan klopt deels van mijn hand niet. Dus zorg dat die dan weer netjes er tussen zitten. Dan gaan we weer naar de wereldbol. En nu gaan we wel Free Transform gebruiken.
de sneltoets. Ctrl-T. Dan kan ik hem zo verschalen dat hij er mooi tussen past. Het is een beetje op gevoel. Je kan nu kijken dat hij ietsjes over de vingers heen valt. Uiteindelijk gaat hij binnen de vingers tussenin vallen. Dat gaan we zo doen. Zeggen we eventjes apply en dan staat hij vast. Wat belangrijk is, is dat die vingers natuurlijk voor die wereldbol komen. En niet achter die wereldbol. Nou, omdat we die twee stukken van die hand eigenlijk gescheiden hebben, kunnen we ze zo uit elkaar trekken. Zonder dat de hand eigenlijk verandert. Alleen je ziet wel dat de vingers naar voren komen en voor de wereldbol plaatsen. Dat ziet er iets natuurlijker uit. Nou, nu heb je eigenlijk al twee beelden gecombineerd. Maar je kan dit natuurlijk mooier maken. En dat kan je doen door bijvoorbeeld schaduwtjes te maken op de vingers en de wereldbol. Om te laten zien dat die echt tussen de vingers gekleefd zit. Nou, ik ga even inzoomen. Wat je dan doet, is je pakt de brush. Nou, je ziet dat die bij mij mega groot is nu. Dat hebben we niet nodig. Hij moet kleiner. Dat kun je hier doen. Dit opklapschermpje. Hier staan allerlei handige dingen bovenin en we zullen er een aantal van gebruiken. Hier kun je de size of het formaat kiezen. Ga er even naast zo om te kijken van heb je dan ruimte genoeg. Nou, hiermee kan je zeggen hoe hard de lijn moet zijn van de cirkel. Hè? Dus als het hard moet zijn, dan zit je toch meer hier. Als het zacht moet zijn, dan zit je hier. Dus je kunt hem ook hier aanklikken. Hier staan allemaal nog ook andere type brushes. Nou, we zeggen hij moet heel zacht staan. Hè? Dan zie je dat hij op 2% komt te staan. Dan zeggen we oké. Okay. Nou zie je dat ik per ongeluk al wat getekend heb. Dat is niet de bedoeling. Nu kan ik gewoon Ctrl-Z doen, alleen dat kan ik maar één keer doen. Als ik nou naar de history ga, dus de history boom, dan kan ik hier een aantal stappen zien die ik heb gedaan. En dan kan ik zeggen, ik wil naar de laatste stap gaan waar ik ben gebleven. En dan kun je zo teruggaan in je history en foutjes daar ook uithalen. Klik hem weer eventjes weg, zodat we ook meer ruimte hebben. Wat belangrijk is dat die brush niet helemaal 100% dekking geeft. Want we willen wel die wereldbol eigenlijk er doorheen blijven zien. Dus hier kun je zeggen bij opacity of transparantie kun je zeggen ik wil hem minder transparant hebben. Ik zou altijd beginnen met het minst transparant. Want als je over elkaar heen tekent dan gaat hij hem opbouwen en dan wordt hij vanzelf donkerder. En dan kun je dat zo zeggen. Nou, hier kun je inzetten hoe je wil dat hij hem erop plaatst. Nou, ik kies nu even voor normal. We gaan ook nog in een andere cursus gaan we linear burn gebruiken. Dan kun je hier de kleur kiezen. Nou, ik wil een donkere schaduw, dus echt wel een zwart hebben. Nou, je ziet dat de kleur verandert. En omdat de opacity heel laag staat, zal je zien dat het maar heel klein beetje erop komt. Nou wil ik niet op die voorste vingers gaan tekenen, ik wil op de wereldbol tekenen. Dus dan pak ik de goede laag erbij. Dit gaat geheid 100 keer mis. Maar zorg altijd dat je in de goede laag staat voordat je gaat werken. Nou, en dan kan je hier, en dat zal je een beetje op gevoel moeten doen, kun je een schaduw erin zetten. Nou, je ziet dat ik een witte schaduw heb. Dat is niet de bedoeling. Ik wil een zwarte schaduw. Dan ga ik even klik ik op dat voorste een vierkantje. En dan zeg ik wil niet wit, ik wil zwart. Ga ik even in de history omhoog. En dan kan ik zeggen, oh, wat ik nu heb gedaan, wil ik weghalen. Nou, en dan begin ik weer fris met de juiste kleur. Ga ik hem weer proberen erop te zetten. En dan zie je dat hij onder die vinger donker wordt. Nu zie je alleen dat omdat ik nu net iets veranderd heb in die kleur, zit ik per ongeluk in de verkeerde laag. Zo zie je, dat gaat heel erg makkelijk. Dus ik ga weer even naar boven. Ik zeg waar ik gebleven ben. Ga ik weer op de wereldbol staan. Zorg dat ik de goede kleuren heb. En dan ga ik het nogmaals proberen. En dan zie je dat ik hem op de juiste plek kan neerzetten. Hier zie je dat ik hem zo
onder de duim. En dan zou ik zeggen, hoe dichter bij de duim, hoe donkerder. Doe je gewoon een paar keer klikken. En dan kan je hem zo donkerder maken. En dan zie je dus echt waar je, zeg maar, als het ware een soort van pressie op de wereldbol uit. Nou, dan zie je dat hij eigenlijk tussen de vingers valt. Nou, wat je nog zou kunnen doen, hè, zo'n wereldbol lijkt bijna licht te geven. Dat doet weliswaar de zon. Maar we zouden kunnen zeggen, we willen ook nog op de hand laten zien dat dat blauwig een beetje erop afstraalt. Nou, dan kiezen we bijvoorbeeld blauw. Dan kiezen we dit keer wel de voorste vingers. Je zou de opacity nog iets laag kunnen zetten, omdat het echt een gloed moet zijn. En dan teken je ook op de vingers een soort van blauwe gloed. Nou, en dan lijkt hij echt helemaal daarin te vallen. Even uitzoomen, loepje erbij pakken, Alt inhouden en dan komt er een minnetje. En dan zie je dat je je wereldbol tussen de vingers hebt gemaakt en twee beelden gecombineerd. Dan staat ons nog één ding te doen en dat is dit plaatje gaan saven. Wat je zou kunnen doen, is je zou alle lagen kunnen samenvoegen. Maar je kan het ook gewoon zo laten staan en er dan een bijvoorbeeld een JPEG van maken. Nou, dan ga je naar File, Save As. Dan kun je hier kiezen. Nou, je zult zien dat bij Photoshop kun je ontzettend veel verschillende formats kiezen. Dat is ook heel handig als je ook een gek format hebt gevonden van een plaatje. Dan kun je hem ook eigenlijk altijd wel openen in Photoshop en hem dan omzetten naar iets wat je wel kan hanteren, bijvoorbeeld naar JPEG. Nou, dan zeggen we wereldbol 1 en dan zeg je opslaan. Nou, ik zou zeggen, neem een hoge resolutie als hij JPEG is. En dan zeg je oké. En dan heb je uiteindelijk een JPEG.